In deze uitzending van Venray van Toen besteden we aandacht aan de dorpen Meerlo en Wansum. In 1969 werden deze dorpen vrijwillig samengevoegd tot de gemeente Meerlo-Wansum. Maar deze situatie bestaat inmiddels al niet meer. Begin 2010 werden Meerlo, Zwollige en Tienerij toegevoegd aan de gemeente Horst aan de Maas en kwamen Wansum, Blitterswijk en Gijsteren er bij Venray bij. Maar vandaag gaan we even terug in de tijd. We gaan terug naar 1994, toen de gemeente Meerlo-Wansum haar 25-jarig jubileum vierde. Tussen de Maas en de Peel ligt in het glooiende landschap van Noord-Limburg de gemeente Meerlo-Wansum. De fraaie landschappen, vergezichten, statige boerderijen, kerken, kapellen en de prachtige natuur van deze gemeente vormen het decor van het Pieterpad, Nederlands langste en mooiste wandelroute. De met rood-witte tekens gemarkeerde route loopt van het Groningse Pieterburen naar de Sint-Pietersberg in Maastricht. Dagelijks trekken tientallen wandelaars gepakt en gezakt via deze wandelroute door Meerlo-Wansum. De sportieve recreanten krijgen wandelend een indruk van de veelzijdigheid en gastvrijheid van deze gemeente. Die is ontstaan op 1 juli 1969 door de vrijwillige samenvoeging van de gemeenten Meerlo en Wansum. De gemeente telt ruim 7000 inwoners, verdeeld over 6 kerkdorpen. Blitterswijk, Gijsteren, Tienerij, Zwolgen, Meerlo, en Wansum. Het nieuwe eigentijdse gemeentehuis staat in Meerlo. Wandelend door het 600 hectare groot landgoed Gijsteren met als middelpunt de Sint-Willibrorduskapel maken de Pieterpadlopers kennis met een van de mooiste plekjes van de gemeente.
Het dorp Geisteren met zijn karakteristieke huizen ademt een bijzondere sfeer. In het grijze verleden trokken hier de gildes en schutterijen al met slaande trom en zwaaiende vendels door de dorpsstraten tijdens kerkelijke en wereldlijke gebeurtenissen. Een van de jaarlijkse hoogtepunten van de gilde is het traditionele koningsschieten. Deze spannende en kleurrijke traditie wordt nog steeds in ere gehouden in Geisteren en ook in Blitterswijk. De rivier de Maas vormt de natuurlijke grens aan de oostzijde van de gemeente. Vanaf de Koninginnenbrug bij Wansum heeft de voorbijganger een prachtig uitzicht. De Maas is niet alleen economisch, maar ook recreatief van belang voor de inwoners en de vele dagrecreanten. Dagelijks genieten ze van deze rivier met al zijn pracht en praal, ieder op zijn eigen manier. Voor de watertoerist is er in Wansum een moderne jachthaven met veel faciliteiten. Dat het goed toeven is in de gemeente Meerlo-Wansum bewijzen enkele duizenden gasten die wekelijks recreëren in de bungalowparken of op een van de 4 campings. Van oudsher hebben de kerkdorpen een agrarisch en landelijk karakter. De gemengde bedrijven van eertijds zijn vervangen door moderne en gespecialiseerde agrarische bedrijven en veebedrijven. De Pieterpadloper ziet op zijn weg dat de agrariër de landerijen met moderne machines bewerkt. Ondanks die moderne techniek wordt er nog steeds handenarbeid verricht in de land- en tuinbouw. Veel speciale handenarbeid wordt er verricht in de vele boom- en sierkwekerijen die de gemeente rijk is. Bomen en planten uit Meerlo-Wansum worden over de hele wereld geëxporteerd. In de verte zien de Pieterpadlopers het silhouet van de hoge silo's van het landbouwbelang in In deze plaats ligt het industriële hart van de gemeente.
Jaarlijks doen honderden schepen en vrachtwagens de Wansumse haven aan. Ze heeft een belangrijke functie bij de overslag van veevoeders, suikerbieten, cement, olie en zand. Rond de regionale industriehaven zijn diverse hooggekwalificeerde bedrijven gevestigd. Sinds de karakteristieke schoorstenen van de Tienraaise steenfabrieken niet meer roken, kent dit dorp een industrieterrein met enkele moderne bedrijven. In Meerlo-Wansum is het landelijk wonen. Rustig op het platteland met veel voorzieningen in de buurt. De gemeente streeft ernaar de inwoners zoveel mogelijk in hun eigen dorpen te laten wonen. In de 2 hoofdkernen, Wansum en Meerlo, worden de meeste huizen gebouwd. Ondanks die woningbouw is het dorpse karakter behouden gebleven. De woonwijken zijn ruim opgezet en voorzien van veel groen. Speciale aandacht is geschonken aan de woonomgeving van ouder wordende mensen. In alle kerkdorpen zijn bejaardenhuizen gebouwd. Ook woonwagenbewoners en asielzoekers worden in Meerlo-Wansum gastvrij opgenomen. Aan de rand van het fraaie bosgebied tussen Zwolge en Tienraai ligt het Raaike. Een kort verblijfhuis waar zwakzinnige medeburgers liefdevol worden opgevangen. In deze voormalige stationsplaats, waar nu dagelijks de treinen aan voorbij razen, wordt al meer dan een eeuw Maria van Lourdes vereerd. Vandaag de dag bezoeken nog steeds vele bedevaartgangers de Lourdesgrot in de kerk van Tienraai. Het zal de wandelaars zijn opgevallen dat elk kerkdorp zijn eigen basisschool heeft. Moderne gebouwen met veel ruimte voor speelactiviteiten. Voor de allerkleinste zijn er een kinderopvang en peuterzalen. De opgroeiende jeugd gaat in grote getalen per fiets naar het voortgezet onderwijs in de regio. De sportieve inwoners komen individueel of in teamverband volop aan hun trekken. Dat kan in een overdekte sporthal of in de buitenlucht door te vissen, te tennissen,
te golfen, paardensport te bedrijven of te voetballen op een van de 6 sportparken. Pieterpadlopers die de 15 kilometer lange etappe door Meerlo-Wansum hebben gewandeld, nemen graag plaats op een van de vele terrasjes in de gemeente. Op culinair gebied is er voor iedereen een etablissement naar keuze te vinden. Van eethuis tot exclusieve en specialiteitenrestaurants. In de dorpen bruist het van de activiteiten. Overal worden feesten gehouden en in alle dorpen is er jaarlijks kermis. Voor jong en oud zijn er ontspanningsverenigingen, zoals de zangkoren en de fanfaregezelschappen die op hun eigen manier kleur geven aan de dorpssfeer. Onder het motto "Jong geleerd is oud gedaan" kent Meerlo-Wansum ook een jeugdfanfare. Meerlo-Wansum heeft zich ontwikkeld tot een veelzijdige gemeente waar het goed leven en wonen is. Niet alleen de inwoners en de vele recreanten ervaren dat, maar ook de Pieterpadlopers die dagelijks deze mooie en gastvrije gemeente aandoen. Meerlo-Wansum!